kinderen, ik ga jullie vandaag het verhaal vertellen van Leo de leguaan. Leo is een oude leguaan die op Bonaire woont. Hij heeft een diep groene, blauwe, grijze kleur met wat bruine plekjes bij zijn poten. Hij heeft ook een grote baard en een lange staart en een sterke rug en stevige poten en een flinke kop. Je kan zien dat Leo al een oudere leguaan is. En toch is Leo nog heel sterk en snel. En kan hij zich vlug uit de voeten maken als de mensen hem achterna zitten. Maar dat gebeurt niet zo vaak. Leo zit meestal hoog in de bomen. En daar tussen de takken en de bladeren zie je hem niet zo goed. Vooral als het de grote mango of knippaboom is. Weet je niet eens dat daar een leguaan verscholen zit. Dan kan hij lekker slapen en van de jonge blaadjes snoepen. Maar Leo moet ook vaak naar beneden komen, want hij moet zonnen. Ja, Leo moet elke dag een warme zonnebad nemen. Dat is belangrijk voor zijn gezondheid. De zonnestralen geven Leo energie om te kunnen bewegen. Zonder die zonne-energie voelt Leo zich loom en zwak. Maar na zo'n zonnebad voelt Leo zich sterk en heeft hij lekkere honger. Hij gaat dan op pad om aan verse, sappige blaadjes te komen. Vooral jonge plantjes vindt Leo heerlijk. Kousenbandplantjes of heerlijke malse peperblaadjes of net uitgekomen bonenzaadjes. Ja, Leo heeft keus genoeg in deze buurt. Soms komen ook andere leguanen bij hem op bezoek. Leo kent ze allemaal, omdat ze allemaal in dezelfde buurt wonen. En de ene keer zit Leo in een boom bij de buren. En dan weer zitten ze in zijn boom om samen te smullen. Leo hoort echt thuis in deze buurt, die ze Hato noemen. Leo kan ook goed zwemmen. Vaak neemt hij een duik in de zee. Dat is heel dichtbij, want de tuin grenst aan de achterkant aan zee. Dan kruipt hij naar de kleine pier en springt daar vandaan op de grote rotsblokken om van daaraf het water in te glijden. Hij trekt een paar baantjes langs de rotsen en komt via dezelfde weg weer in de tuin. Soms blijft hij ook even op de rotsen liggen voor zijn zonnebad. De rotsen worden door de felle zon heerlijk warm. En daar geniet Leo heel erg van. Op een prachtige dag, laat in de middag, was Leo een beetje aan het kuieren in de rustige tuin. Nog even en het zou donker worden. En Leo wilde nog wat genieten van de laatste zonnestralen. Maar plots ging de deur open en kwamen 2 honden de tuin in gerend. En ze kwamen op hem afgestormd. Eén van de ene kant en de andere precies van de andere kant. Leo kende die ene hond, die Max heette. En ook daar woonde. Heel goed. Maar die andere nog kleine hond met grijze krullen, die heel fel kefte, nee, die woonde daar niet. Die was zeker op bezoek. Leo was in groot gevaar en kon alleen maar één kant op. Hij verzamelde alle moed en sprong in 1 keer van achter de boom de zee in. Oef, dat was op het nippertje. Hij kon nu rustig ademhalen. De honden konden hem nu niet meer pakken. En Leo ging op zijn gemak wat baantjes trekken. Maar de honden gingen niet weg. Ze bleven aan de kant staan blaffen. Leo werd na een poosje heel moe. Aan land kon hij niet gaan. En als hij op de rotsen zou gaan, zouden de honden hem daar toch pakken. Want ze konden ook goed op de rotsen rennen en springen. Gelukkig kwam het vrouwtje naar buiten en zei: Max, waarom zo'n drukte? Oh, ik zie het al. Een leguaan in het water. Nou, komen jullie maar naar binnen. Jullie bakje staat klaar. De honden renden achter het vrouwtje aan en Leo klauterde toen vlug het water uit. En rende zo hard als hij kon naar de boom om vliegensvlug hoog de boom in te klauteren. Oef. Dat had niet langer mogen duren. Hij was helemaal koud geworden en moest zich nu een poosje rustig houden om weer energie op te doen. Het gekste wat Leo ooit is overkomen was het volgende. Het was Oudjaarsdag en een drukte van belang bij de mensen. Tot diep in de nacht werd er gefeest.
Leo vond het maar niks en wilde zo graag in zijn grote boom gaan schuilen. Maar juist daar was het heel gevaarlijk met al die vuurlichtflitsen in de lucht. Dus bleef Leo zich rustig houden tussen de planten bij de schutting. Maar Leo was niet de enige. Nog meer leguanen hielden zich daar schuil. Eindelijk werd de nacht rustig en dat bleef zo tot de volgende dag in de middag. Toen kwam er weer leven in huis en plots werd er vanuit de keuken heel wat meloen de tuin ingegooid. Leo keek ervan op. Al die mooie rode stukken meloen daar, dat kwam heel goed van pas. En Leo rende erop af en begon al smakkend te eten. De andere leguanen volgden al gauw. Waren 7 leguanen druk bezig te genieten van deze feestelijke hap op de eerste dag van het nieuwe jaar. Maar na een poosje begon Leo zich een beetje raar te voelen. En daarna had hij geen zin meer in de overgebleven meloen. Ook de andere leguanen leken er genoeg van te hebben. Al wiebelend, schommelend kropen ze naar de schutting om daar bovenop een zonnebad te nemen. Maar ze kregen het niet voor elkaar om omhoog te klauteren. Ook Leo viel telkens terug, duizelig en bazig voor de ogen. Ja, weet je waarom? De mensen hadden voor het oudejaarsfeest de meloenstukjes met wat rum besprenkeld. En de volgende dag de overgebleven stukken in de tuin gegooid. En daar waren Leo en de andere leguanen heel dronken van geworden. Gelukkig nieuwjaar, Leo! Vanaf die dag lustte Leo geen meloen meer. Je wist het maar nooit. Bedankt voor het luisteren, lieve kinderen. Tot de volgende keer.